Bonsoir tout le monde, tous ces curieux bruxellois ici dans la salle. Je suis Catherine Mante et aujourd'hui j'ai eu un petit discours pour vous sur les villes bien sûr, mais surtout les villes intelligentes. Voilà, donc on sait tous que en fait les villes prennent de plus en plus d'ampleur dans le monde. Il y a une croissance de la population et d'autres facteurs aussi qui est vraiment fort pour le moment. Et donc ça donne quand même le moteur à tout un discours sur l'importance des villes et comment on doit les gérer. En we zien ook natuurlijk in de verschillende intellectuele middens dat er heel wat wordt opgepikt van die belangstelling voor steden. Denk maar aan boeken zoals The Metropolitan Power en If Mayors Could Rule the World. En het is natuurlijk maar de vraag van waar komt dat allemaal vandaan. Ik heb hier enkele cijfers voor jullie, maar ik denk dat jullie er zeker zelf wel van overtuigd al zijn hoe dat komt dat die zo belangrijk zijn. Donc par exemple des chiffres où 60% plus que la moitié de la population globale habiterait les villes par 2030, que 50% du produit national brut sera fait dans pas plus que 400 villes dans le monde entier. Dat de top 100 steden in de wereld 35% van de groei eigenlijk zullen voorstellen en dat 40% van die groei zullen geproduceerd worden niet hier in de westerse wereld, maar zeker in Azië en zelfs Afrika. Daarnaast ook natuurlijk dat de populatiegroei veel groter zal zijn in de steden dan anders in de wereld. Que 35% des employeurs seront manifestés dans les 600 plus grandes villes du monde. Het gaat natuurlijk over het type van huishoudens ook als economische entiteit met een ongelooflijke versnelde groei in de wereldsteden, zeg maar. En dat geeft eigenlijk een hele race van elementen waarom de economische kracht van steden sterker en sterker zal worden in de toekomst. En dat zegt natuurlijk heel wat waarom zij zoveel interesse vinden, zowel in het intellectuele als in het economische milieu. Par exemple, j'ai quand même aussi regardé alors le chiffre de notre propre ville ici, Bruxelles. C'est bien la région, c'est pas tout à fait une ville. Et elle est listée dans le monde maintenant sur la place 48. Donc ce n'est pas si mauvais que ça. Pour la croissance de population, Bruxelles se trouve momentanément sur la place 54, donc avec nos 1,1 million et une croissance qui est quand même assez rapide aussi. On va bientôt aussi avoir des chiffres qui sont quand même impressionnants pour une petite ville et un territoire assez dense déjà pour le moment. Er zijn natuurlijk ook andere manieren van die steden te gaan indelen. Je hebt bijvoorbeeld hier een voorbeeld als de Global Cities Index, uitgegeven door McKinsey, die niet zozeer alleen maar de harde cijfers zoals bruto nationaal product en de demografie neemt, maar andere kwalitatieve criteria erbij neemt. Ik denk aan natuurlijk business en human capital. En human capital hier is ook gebaseerd op hoeveel immigratie dat een stad kan aantrekken, want het is niet altijd alleen maar negatief. Hoeveel R&D mensen bijvoorbeeld kunnen aangetrokken worden in een stad. Information exchange is echt daar waar het gaat over welke kennis wordt gedeeld, welke informatie wordt gedeeld, welke data worden verzameld, gebruikt door verschillende entiteiten, door verschillende mensen samen. Aussi l'expérience culturelle, combien de gens est-ce qui travaillent dans la culture, participent à la culture, font de la culture eux-mêmes, et puis l'engagement politique, combien de poids est-ce qu'une ville a sur les décisions qui se font sur les niveaux régionaux, les niveaux nationaux et même au-delà de ça. Et là, j'ai du bonne nouvelle pour vous, parce que Bruxelles se trouve à la place numéro 11, donc on est quand même une ville assez forte et il faut reconnaître ça, et je crois que c'est une force qu'on ne peut pas nier, et c'est très important de s'en souvenir. Et maintenant, je viens un peu sur le point de départ de mon petit speech ici, et ça c'est le concept d'une smart city, une ville intelligente. Qu'est-ce que c'est une smart city? Donc, j'ai d'abord quelques exemples pour vous. Je vous fais connaissance avec Santander. Les Scandinaves sont toujours un peu plus vite que nous pour toutes les solutions intelligentes ou smart. Ou par exemple, ils ont installé 20 000 capteurs, 20 000 sensors qui font plein de choses. Par exemple, ils monitorent la pollution
pour faire des interventions bien sûr nécessaires. Ils vont aussi voir et diriger les gens vers les lieux là où il y a par exemple encore de la place pour se garer. Je suis persuadée que comme bruxellois, ça vous parle beaucoup ce système. Et il y a par exemple aussi des capteurs d'humidité dans les parcs pour monitorer l'humidité qu'il y a dans l'air en fait, et pour calculer alors combien d'eau il y a besoin pour faire l'irrigation des parcs. Et donc c'est aussi des mesures green, c'est des mesures durables, c'est des mesures d'environnement. Et donc tout ça pour vous dire que ce n'est pas que des choses un peu trendy et sexy d'ICT, mais c'est vraiment pour servir à la vie dans la ville et à la bien-être bien sûr et la durabilité pour tout le monde. Een ander voorbeeld is bijvoorbeeld Berlijn, waar ze heel sterk inzetten op alles wat met open data te maken heeft. Dus ik heb verschillende mensen al horen zeggen, en dat is een hele mooie speech trouwens, data are a city's new natural resource. Data zijn een stads nieuwe grondstof eigenlijk. En in Berlijn investeert men heel veel in het openbaar maken van die data en het dus ook laten gebruiken door jongeren, door ondernemingen, door universiteiten om nieuwe oplossingen voor de bevolking, voor de burgers, voor de economie te bedenken. Dat wordt ook geaggregeerd in een Europees project bijvoorbeeld, European Open Cities. En wat ze ook in Berlijn hebben, die zeker een voortrekker is qua innovatieve of slimme steden zeg maar, in Brussel, is de introductie van een hele leuke, gezellige auto, een van de gezelligste die ik al ooit gezien heb. En die is ontwikkeld op het MIT Lab in Boston. Het is een volledig elektronische auto met een aandrijving in de 4 wielen, dus je kan echt alle kanten uit. En het hele leuke is dat hij zich toeplooit als die stopt met rijden. En zo kan je eigenlijk 3 auto's op 1 parkeerplaats krijgen. Dus dat zou eventueel ook wel een antwoord kunnen bieden op de vele parkeerproblemen hier in onze stad. Dan even terug naar San Diego bijvoorbeeld, waar ze heel veel inzetten op eigenlijk het opnieuw ontwikkelen van buurten die onderontwikkeld zijn in bepaalde wijken en territoria. En waar men enorm veel investeert, publiek-privé samen investeert, in de interconnectiviteit, maar ook in echte urban planning, dus waar men zorgt voor veel meer gemixte faciliteiten, gemixte functionaliteiten, wonen, werken, vrije tijd en zo meer allemaal samen. En waar men daar echt de ICT ten dienste stelt, zeg maar, van het goed samenleven en van het opwaarderen van bepaalde moeilijke beurten die daar soms wel nood kunnen aan hebben. Et puis Amsterdam, je vous conseille vraiment d'aller voir leur site, il est magnifique. Il y a au moins 50 projets qui se produisent pour le moment à Amsterdam. J'en ai cité là 3 qui sont très évocatives. Par exemple, le Moet je wat laadoplossing, oui ça sonne mieux en néerlandais bien sûr, désolé pour ça. Mais où il y a vraiment des postes pour prendre l'électricité avec plein de voitures aussi qui s'échangent, hein, donc pas seulement qui sont privés, et aussi Glasvezel, Eiburg Glasvezel, où on essaye vraiment de connecter chaque partie de la ville sur l'internet pour pouvoir donner des services à toute la population en fait. En dan komen we natuurlijk tot de grote hamvraag, ja, als we allemaal die rankings hebben die heel leuk zijn, waar staat Brussel dan op die Smart Cities Index? Ik moet u eerlijk toegeven dat ik u het antwoord momenteel nog even schuldig moet blijven. Ik vind niet zoveel zaken terug waar Brussel zich echt manifesteert als zo'n intelligente stad als een Smart City. Dus ik denk dat daar zeker wel iets is dat we meer gaan moeten voor zorgen. Wat kun je bijvoorbeeld echt nodig hebben om dat te verwezenlijken? Donc en premier lieu, est-ce que Bruxelles a vraiment besoin pour devenir une ville intelligente, durable? Je crois qu'il faut vraiment une stratégie cohérente. On voit beaucoup d'efforts, beaucoup d'initiatives, mais on voit que c'est vraiment fragmentarisé et je crois qu'il faut quelqu'un qui prend ça un peu en main et qui donne au minimum une plateforme de communication à toutes les choses qui se font déjà dans la ville. Et ce n'est pas petit, donc il y a vraiment pas mal de choses qui se font déjà. Je crois que c'est aussi très important de démontrer qu'il y a toute une technologie que les gens peuvent utiliser. Et je veux faire ici le point explicitement que la technologie, ce n'est pas quelque chose d'élitiste. La technologie est là pour tout le monde. Et il faut juste bien l'adapter à tout le monde. Et il faut l'adapter aux besoins qui sont réellement vécus par les gens. Et alors faire naturellement une utilisation de ces technologies qui est accessible pour tout le monde.
Dan denk ik ook dat we er echt moeten van uitgaan, als we een slimme stad willen zijn, dat we veel meer kunnen doen met veel minder. Dus dat is echt een beetje dat groene idee, zeg maar, die duurzaamheid echt gaan incorporeren als een kerneigenschap van alles wat we ontwikkelen voor de stad, kunnen we hierdoor besparen. En ik denk bijvoorbeeld aan wat ik vandaag nog las in de krant, dat ze met LED-verlichting nu de kerstverlichting van de Grote Markt doen, waar ze vroeger de verlichting gebruikten voor 27 gebouwen, kunnen ze dat nu doen met een verlichting van 2 gebouwen. Ik denk dat dat een heel mooi voorbeeld is van een initiatief van een smart city. Natuurlijk, get connected. Zorg dat je die infrastructuur hebt, dat je de netwerken hebt. Ik denk dat we in de tijd na de Tweede Wereldoorlog heel veel investeringen gedaan hebben in infrastructuur fysiek, wegen gebouwd, autostrades gebouwd en dergelijke meer. Nu denk ik dat het echt de opdracht van de overheid is om ervoor te zorgen dat iedereen connected kan zijn, want anders blijft het ook alleen maar bij holle woorden. En als we willen dat het echt van iedereen wordt, moeten we het ook voor iedereen mogelijk maken natuurlijk. Grow smart, zorg ervoor dat je economie en je economische groei intelligent is ook, dat die afgeleid is met die nieuwe methoden, dat die afgeleid is op de nieuwe technologieën en dat die ook echt een antwoord biedt op de noden die zich bij de bevolking stellen. En zorg er zeker voor dat je niemand achterlaat. Zorg ervoor dat het geen elitair verhaal wordt. Zorg ervoor dat iedereen ervan kan genieten. En ik denk bijvoorbeeld, en nu maak ik een beetje reclame voor Innoviris natuurlijk, aan onze oproep voor zorginnovatie, waar we de ICT echt willen gaan inzetten om het de oudere mensen van deze stad gemakkelijker te maken. En dat is een mooi voorbeeld hoe dat inderdaad kan goed ingezet worden en kan ingezet worden met sociale finaliteit. Voilà, dus ik hoop dat ik hier binnenkort terug kan staan en dat we echt een heel mooi gedragen project hebben. Be Smart, Be Brussels. Le nouveau logo, j'aimerais bien le voir sur les bus, sur les affiches et sur les murs. Et j'espère que vous me suivez dans cette marche. Merci beaucoup.